sinambra ya wesi mi kula di oro. Viva na mi porta mi po viva lubite. Dalia tastimamiento mi tambe tastimele. Dalia tastimamiento mi tambe tastimele. I quasina mi pora si Dalia. Dalia vira romba to Dalia che mi ma. Dalia tastimami mami tambe tastime. Dalia tastimami mami tambe tastime. Tata que gatina Dalia mira na mi culpa. Dalia mira loma Dalia que mira mi ma. Dalia tastimamiento mi tambe tastimele. Dalia tastimamiento mi tambe tastimele. I quasina mi pora si Dalia. Dalia mira romba to Dalia que mi ma. Yo mi Dalia mi trabalho. Televidente, hoje tem nosso programa Herência. Eu vou conversar com uma pessoa que abri Bonaire algum dia passado. Para mim, essa mais de sua raiz, de sua família. De sua família está em bairro Rincón, família Beaumont. Família conhecida em bairro. Seu nome é Rafael Beaumont. Sua tata, Buchito, que a mim se conhece, há tempo passado, está em bairro de Rincón. E era bem maneiro, que pergunta, então ele vai ver Holanda, que o contesta. De conversar com ele, ele tem que subida, então, o que ele vai fazer na Bonaire e o que está seu plano para o futuro. Nosso programa de Herência, Rafael. Bom menino, dat verzij wel. Dank je. In ons programma Herência. Welkom, ja. Ik heb je een paar dagen geleden ontmoet. Je kwam hier met vragen, met van alles. Je wilde alles weten over jouw familie van Rincón, familie Beaumont. Kan je vertellen van jouw familie Beaumont? Je opa's en zo. Ik ken ze toevallig, maar de kijkers weten het niet. Ik kan wel zeggen, mijn oudste broer die was getrouwd met een tante van jou. Angeline, of Sessie zoals ze werd genoemd. Dus ik ken jouw familie goed, maar de kijkers niet. Nee. Familie Beaumont, uit Rincón, dat is zeker. Dat is zeker. Ja. Dat is zeker. Ja. Met wat voor doel kwam je naar Bonaire? Ik ben hier naartoe gekomen als een ontdekkingsreis. Om te ontdekken, wie ben ik? Waar kom ik vandaan? Uit welke mensen ben ik voortgekomen? En om mezelf beter te leren kennen, zodat ik krachtiger kan worden. Waar kwam die drang vandaan? Die drang die komt van ver weg, van lang geleden. Omdat ik ben geboren in Eindhoven, in het zuiden van Nederland, in 1969. En mijn vader, hij was 2 jaar eerder, even kijken, 1966, 67, kwam hij naar Nederland. Hij ontmoette mijn moeder, een witte vrouw. En ze werden helemaal verliefd op elkaar. Zijn getrouwd. Hoe heet je moeder? Mijn moeder heet Tineke Beaumont van der Loo. Van der Loo is haar meisjesnaam. Okay. Maar in die tijd was het ingewikkeld. Hoezo? Omdat mijn moeder komt van een familie met veel geld. En daar was het de bedoeling dat mijn moeder zou trouwen met een notaris of een dokter. Maar niet met een arbeider. Jouw vader was een arbeider. Wat voor werk heeft mijn hij? vader, hij was fijnmachine bankwerker, technisch tekenaar. Maar zijn grote liefde ging echt uit naar fotografie. Dus mijn vader fotografeerde hier. Het is begonnen toen hij 19 was. Op Curaçao. En hij heeft een opleiding gedaan. Dus hij stuurde zijn werk, zijn foto's,
naar New York. New York Institute of Photography. En dan kwam het werk weer terug met een beoordeling. Zo heeft hij zijn opleiding gedaan. En hij zei tegen mij, ik was altijd zo benieuwd hoe de wereld eruit ziet voorbij dit eiland. En ik heb gezien dat het voor hem een groot avontuur was, maar ook een moeilijk avontuur. En dat maakte dat ik hier naartoe gekomen ben, omdat mijn vader, in de loop van het leven is hij steeds stiller geworden. Dus hij praatte heel weinig. Was daar een reden voor? Ja, daar was een reden voor. Maar, ik heb hem gekend als Buchito. Ja. Maar wat is zijn naam? Zijn doopnamen zijn Marco Emerito Beaumont. En mijn naam, Rafael Marco Emerito Beaumont. Ja, het gaat toch over die reden. En het raakt me nu. Ja. Ik word emotioneel. En ik word emotioneel omdat ik heb mijn vader gemist. Ik heb mijn vader zo gemist. Mijn hele leven ben ik samen met hem geweest. En toch kun je iemand missen. Omdat mijn vader, toen ik een kleine jongen was, 4, ik hoorde geluid in huis. En ik ging de trap af. Ik liep naar beneden. De keuken naar binnen. En ik keek in de kamer. En ik zag mijn vader. En hij scheurde zijn kleren van zijn lijf. En toen wist ik, hier klopt iets niet. Dit is niet goed. En op dat moment, hij zag me. Hij keek naar me. En hij dacht ook, ai. Ik had het gezien. Dus ik ging terug. En dat is het moment dat ik me meer terug heb getrokken in mijn leven. En hij is gestopt met praten. Wat hij had, was dat hij... mijn vader kon heel enthousiast zijn. Nog enthousiaster, nog enthousiaster. Hij werd manisch, heftig. En op een gegeven moment, bam! En dan waren er geen grenzen meer. Dus het werd moeilijk in huis. Want hij was niet meer te sturen. En hij was zo heftig. 'S Nachts ging het door, overdag ging het door. Dus ik hoorde alleen maar, ik zag een man die zo intens was. Net zolang totdat er iets gebeurde, waardoor hij werd opgenomen. En daarvoor moet je een gevaar zijn voor jezelf of een gevaar voor de ander. Dus wij leefden altijd met heel veel spanningen in huis. En mijn moeder zei altijd, papa is overspannen. En ik zag iets, dat was vaak onveilig. En doordat hij dat in zich heeft en niet praat, blijft die energie iedere keer weer opgesloten, spanning en bam. Dus dat ging om de 4 jaar. Waardoor hij een moeilijk leven had. En de dingen die hij graag doet, zoals fotograferen en werken, dat lukte op een gegeven moment niet meer. Wanneer is hij overleden? Mijn vader is overleden 3 jaar geleden. Ja, en ik heb het geluk dat ik 2 maanden, zoiets, voordat hij overleed, kon ik met hem praten. Heb je echt intensief met hem gesproken? Nee, niet intensief. Maar ik heb wel met hem kunnen praten over dingen die voor mij belangrijk zijn. Want ik heb hem, zeg maar, emotioneel gemist. Omdat hij was niet beschikbaar voor mij. Ik zorgde voor hem. En in zekere zin zorgde ik ook voor mijn moeder. Die 2 waren hele mooie, lieve mensen. Maar het leven was vaak ingewikkeld voor ze. Dus ik zorgde ook voor ze. Ja. Mijn vader is op Bonaire geboren samen met alle kinderen, toch? Ja, maar het bijzondere is, die ziekte van mijn vader en zijn psychoses, hij wilde niet dat iemand daarover sprak. Dus hij wilde niet dat dit verhaal hier bekend zou worden. Zijn jongste zus was wel in Nederland. En ze hebben afgesproken dat dit verhaal blijft altijd verborgen. Dus dit verhaal is nooit hier gekomen. Dus mensen hier wisten niet waarom ze nooit iets hoorden van mijn vader.
En mijn vader nam mij niet mee. Ik ben zijn zoon. Maar hij heeft mij nooit meegenomen naar papa en mama. Waardoor ik wist niet hoe het leven hier was. Ik wist niet hoe de mensen waren. En als kleine jongen ga je dingen denken. Ik dacht, ik ben niet goed genoeg. Ik mag hier niet komen. Mensen willen me niet. En omdat ik dubbelbloed ben, was ik altijd aan het zoeken, wie ben ik? Waar hoor ik bij? Op school werd ik geplaagd, gediscrimineerd, overgeslagen. Als ik naar een volgende school wil, dan ik kreeg altijd laag niveau, zodat ik niet verder kon. Dat was aan de ene kant. Dus ik was op zoek, wie ben ik? En dat is de reden waarom ik ook hier ben. Jouw vader had alleen maar zussen, hè? Ja. Hij was de enigste jongen in die familie. Er is 1 broertje geweest. Hij heeft kort geleefd. 9 maanden. Oh. Ja. Hij is ook op Bonaire geboren. Ja. Heb je dus ik ken Angelina, Seychelles en Nila, Oela en jouw vader heb ik 1 keer volgens mij gezien bij de bruiloft van mijn broer met Angelina. Ik geloof het was in 1963 of 64 of zo. Wanneer zijn ze naar Curaçao gegaan? Heb je een idee wanneer dat is gebeurd? Ik weet het niet precies. Ik weet dat mijn vader op Playa de 7e klas heeft gedaan. En toen hij 16 was ongeveer, naar de ambachtschool ging. Ja. Op Brakkeput. Hij was op Brakkeput? Ja. Okay. Ja. Daar heeft hij zijn technische opleiding. Exact. En hij woonde daar intern. Ja, dat klopt. Ja. En hij sprak heel positief over die tijd. Ja. En weet je waar hij op Curaçao heeft gewerkt? Of, Ik weet dat hij bij de Shell heeft gewerkt. Okay. En dat hij later terug is gegaan naar de ambachtschool om docent te worden. Hij was docent en mentor van jongeren, van leerlingen. En dat was voor hem heel belangrijk. En dat weet ik, omdat ik in zijn spullen ook de namen vond van de jongens in de klas. En ook de telefoonnummers of adressen. En wat hij graag deed was voetballen. Dus mijn vader was keeper. En dat is wat ik hier terug hoor. Als ik kom en ik vertel over Buchitu. Dus hij zou een goede keeper zijn geweest. Hij is een hele goede keeper geweest. Als Bonaire ging spelen, dan werd hij soms teruggehaald uit Curaçao om te keepen. Dus ik heb mooie verhalen gehoord de afgelopen week. Heb je een idee waarom hij bijna nooit over Bonaire vertelde? Is er iets gebeurd, denk je, in zijn leven? Dat is een interessante vraag. Heren uit die generatie, die zijn opgegroeid vaak met weinig. En ze hebben zo ongelooflijk veel bereikt in hun leven, dat ze eigenlijk meerdere generaties tegelijkertijd hebben geleefd. Daar zit heel veel kracht, heel veel trots. Maar de andere kant, de keerzijde van trots, is schaamte. Dus de dingen die pijn hebben gedaan, die niet goed zijn gegaan, daar praten ze niet over. En dat heeft er ook voor gezorgd van, mijn vader die dacht, heeft hij me ook gezegd, ik heb je de taal niet geleerd, want ik wilde dat je zo Nederlands mogelijk wordt. Dan heb je geen problemen. Zo dacht hij. En later, voordat hij overleed, vertelde hij me, toen ik naar school ging, Rincon, had je de school voor de witte, zoals hij het noemde, en de school voor de domme. Ja. Dat vertelde hij mij. En toen gebeurde er ook iets in mij. De klassen, hè? Ik heb dat ook meegemaakt. Je had 2 eerste klassen bijvoorbeeld. Eentje was A en die andere was B. En zij vertelde tegen ons dat die B, dat zijn voor de besten. Niet gewoon het tweede letter van het alfabet of zo. Mm-mm. Als je naar B ging, dan was je slim. Ja. Dat werd ons verteld als kind. En als je A was, dan hoorde je eigenlijk bij de domme.
of de minder intelligente leerlingen. Dus dat klopte wel hoor. Maar dat maakt dat veel mensen denken dat ze dom zijn. Ja. Terwijl dat niet zo is. En dat vond ik altijd bijzonder. Mijn vader zag altijd alles veel sneller dan andere mensen. En hij kon dingen die andere mensen niet konden in Nederland. En hij had een manier waarop hij zich kon verbinden met je. Dat had ik nooit meegemaakt. Dus ik zag altijd, mijn vader is bijzonder. Maar ik koppelde dat aan zijn persoon. En nu ik hier ben... ervaar ik zoveel. Dus het wordt wakker in mij. Dus ik heb... tot mijn 4e jaar was mijn vader heel sterk. Hij heeft me veel verteld. Veel verhalen verteld. En manieren waarop hij dingen doet. Nu ik hier ben, herken ik het. En al die verhalen die ik was vergeten... want ik was 3 jaar, 4 jaar. Je vergeet die verhalen. Maar ik kom hier. Mensen vertellen me dingen. En al die verhalen van mijn vader worden wakker. En het zit in me. Maar hij heeft het toch nooit meegebracht naar Nee, hij heeft mij nooit meegenomen. Dus je hebt Roberto, je grootvader en je grootmoeder Catharina, nooit gezien. Alleen maar van foto's. Ja. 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 Doet dat iets? Had je ze willen ontmoeten? Ja, dat deed me pijn. Ja. Ik werd stil. Ik werd altijd stil. Omdat, hoe zeg ik dat nou? Ik zag mijn vader was alleen. Natuurlijk, mijn vader en moeder waren samen. Laat ik een voorbeeld geven. Hoe dubbel en ingewikkeld dingen waren. Als ik thuis in Nederland naar de televisie keek en er was een documentaire over Afrika. Dan, mijn vader zei niks. Omdat mijn vader wilde niet Afrikaanse roots. Daar werd niet over gesproken. Daar wilde mijn vader niet over praten. En mijn moeder die zei, terwijl wij naar een documentaire keken. En in die tijd was het met een voice-over, Nederlandse voice-over. Alsof het zoals nu natuurfilms gemaakt worden. Ja, ja. En mijn moeder zei dan, oh en kijk hoe mooi die mensen kunnen dansen. Maar door iets te vinden ga je erboven staan. En mijn vader, ik voelde in hem, maar hij zei niks. Dus wat er gebeurde is dat mijn moeder onbedoeld, zonder het te weten, altijd erboven is gaan staan. Als het iets op... kijk, je vader die voelde zich volgens mij dus gediscrimineerd. Ja. In Nederland, volgens mij. Ja, dat wilde hij niet toe. Hij praatte daar niet over met mij. Ik heb daarna gevraagd. Hij werd gediscrimineerd. Ja. Heb je hem wel eens gevraagd om naar Curaçao of Bonaire te komen samen met jou? Of ja. Heeft hij gedaan? Ik werkte op een zeker moment toen ik 18 was, ontmoette ik een man, Inacio. Dat is zijn achternaam. En hij vertelde me verhalen over hier. Dat was een hele bewuste man. Dus hij vertelde ook over hoe Nederland de Antillen heeft misbruikt. Op allerlei manieren. En toen gingen er bij mij dingen open. Dus ik ging op andere manieren kijken en denken. Maar ik kon daar met mijn vader niet over praten. En later in Amsterdam ben ik gaan werken met en voor Antilliaanse jongeren. Ik werkte bij een organisatie Cosecha. En ik had collega's van Bonaire. Met name families uit Rincon. Ik kwam thuis met namen van vrienden van mijn vader. Ik noemde de naam. Er gebeurde niets. Was niet blij of zo? Ja, oh nee. Nee. Omdat ik kwam dichtbij. En er zit een stuk schaamte voor de armoede. Hij dacht, ik weet niet wat hij dacht. Maar hij hield me weg van hier. Niemand heeft mij ooit meegenomen. We hebben het eigenlijk, ik heb je de laatste dagen meegemaakt hier, Rafael. We hebben het meer over de familie Boumont. Ja. Van Sofia, ja. die groep.
Ik hoor je bijna niet zeggen over de familie Santiago. Dat was de familie van jouw grootmoeder, dus Catharina. Ja. Wij noemden haar Cathy. Cathy. Van Joe Corsenstraat in Brievengat op Curaçao. Dus Ja. ik heb Cathy gekend. Ik heb Roberto, je grootvader, gekend. Vooral die Roberto. Cathy die kwam een beetje dominant en streng over bij Dat is mij. een sterke vrouw die veel betekende. Ja. Maar ze gaat sterk uit van zichzelf. Ja, ik was een beetje bang voor haar. Ja? Ja, ik was een klein jongetje en zo. In die tijd, mijn zus die woonde tegenover het huis van die familie. Daardoor kwam mijn broer ook in contact met Angelina. Ja. Jouw tante. En later zijn ze getrouwd. Misschien goed voor de kijkers te weten. Ja. Ravello Antoine. Hij is een bekende muziekleraar op Curaçao. Mhm. Ja. Hij is een dochter, een zoon van jouw tante en mijn broer. Dus, Ja, Ravello is mijn neef. ja, we zijn eigenlijk een beetje aan elkaar verwant door die familie. En je hebt nog een andere zoon, Raymond, die woont in Nederland. Dus daardoor, zodat de kijkers dat kunnen begrijpen, daardoor ken ik die familie heel goed. En Cathy, ja, die was goed bevriend met mijn moeder. Ja. Ze kwamen vaak bij elkaar. Cathy is ook bij ons thuis geweest toen ze Bonaire kwam. Eventjes daar in Con, Antriol. Dus daardoor ken ik. Maar ik hoor je praten over die familie Beaumont. Ja. Niet over die Santiago. Is dat Nee. een project voor de volgende keer? Het is zeker een project voor de volgende keer. Van het een komt het ander, maar ik moest ergens beginnen. En ik heb een tijd gehad in 2005 dat ik zelf heel veel problemen had. En toen voelde ik moet iets met mijn verleden. En ik ben toen gaan zoeken. Ik vond literatuur van jou. En die verhalen die inspireerden me. Tegelijkertijd weerspiegelt het ook heel veel een pijnlijke periode uit onze geschiedenis. Maar ik ben me gaan verdiepen. En op een gegeven moment was ik benieuwd, wie is die eerste Beaumont? En na zoeken, zo kwam ik op een gegeven moment bij Louis. En dat bleef me altijd fascineren en boeien. Maar het is een Franse naam. Het is een Franse naam. Maar Dus toch is het niet Frans, hè? nee, maar ik kon nooit antwoord geven. Dus mensen vroegen me, dan kwam ik ergens, ben je Frans? Nee, ik ben niet Frans. Dus ik wilde meer weten van die naam. En ik ben heel erg blij dat ik kon nu zoveel mensen spreken. Bedoel, via ben ik een eind gekomen. Maar omdat ik via ook bij u ben gekomen, beluisterde ik zoveel informatie, achtergrondverhalen. Maar u heeft me in contact gebracht met mensen, onder andere met Boubou Beaumont. Ja. En dat was voor mij een hele belangrijke. Hoe ging die ontmoeting met Boubou? Je kwam bij hem thuis en zo. Ja, ik liep. Weet je, de eerste keer dat ik in Rincon was, werd ik ontvangen door Emma Santiago. Okay. Warm ontvangen. Zij kent mijn familie goed. Zij kent Oela goed. Ze heeft me veel verteld. De tweede keer, toen ging ik naar het huis van Boubou. Want ik was benieuwd, in welk huis hebben we gewoond? En daar was onduidelijkheid over. Inmiddels weet ik hoe het zit. Yeah. Maar ik wilde van Boubou een aantal dingen weten. Ik had alleen de pech. Boubou is wat ouder. En Alzheimer speelt. Dus hij was niet meer zo helder. Maar ik had foto's bij me. Dus zijn zonen. Ik werd ontvangen door Adel. Hij nam me mee. We zaten daar. We hebben foto's gekeken. En Boubou bleef rustig. Totdat ik een foto liet zien. Zo'n grote foto van mijn vader. Op 85-jarige leeftijd. En hij keek. En opeens... Keeper!
best keeper. Oké. En toen begon hij te vertellen over wat ze deden. Want samen zaten ze op school. Maakte dat jou emotioneel op dat moment? Omdat die... Heb je iets gevoeld, kijk, ik heb heel veel gevoeld. Omdat ik mijn vader jong ben verloren. Hij was er wel, maar omdat mijn vader werd opgenomen in de psychiatrie, in het ziekenhuis, en ik kwam hier thuis, maar hij had zoveel medicatie, dat hij de laatste 40 jaar heeft hij gelegen. Ja. Dus ik kon niet meer communiceren. Dus ik was hem eigenlijk verloren. Maar door hier de verhalen te beluisteren, kwam mijn vader tot leven. En daar werd ik emotioneel van. Zo blij, maar een soort een kracht. Toen ik de eerste keer bij het Goto mee reed, en die kant ging ik Paramira. Daar stond ik boven en ik keek naar Rincon. Gewoon iets naar boven. Een combinatie van kracht, liefde, maar dan heel zacht. Douche. Zo zacht. En daar stond ik. Ja. Zo zeg je, ja, daar ligt ik mee. Ja, daar gebeurt er iets. En dat is iets wat ik voelde. Ja, dat was zo sterk. En in het begin, ik kon niet praten. Ik had veel pijn. Het is misschien een wat zwaar gesprek dat we hebben. Want ik ben een hele vrolijke man. En ik hou van leven. En maar als je pijn draagt in je, dan is het leven ook zwaar. Ja. En doordat ik hier de gesprekken voer, wordt het leven licht voor mij. Het is goed om bij te vertellen over het ontstaan van de naam Boeman. Want men dacht ook zelfs in de familie. We komen uit een Franse familie. De familie Poulier in Rincon, die komen zeker uit de Franse familie. Maar Beaumont niet. Ik had ook altijd gedacht, ja, Beaumont, dat is Frans. Maar nu zie je, door het onderzoek van John Schermer, hij zegt nee, dan zie je Beaumont, die Louis Beaumont, dan zie je hem in die groep van de gouvernementslaven. Exact. Niet in vrije personen, niet in particuliere slaven. En ik vroeg me altijd af, ja, waarom? Een Franse naam in een groep gouvernementslaven. Exact. En wat ik bijzonder vond, is dat Louis Beaumont, de andere kinderen, dus zijn broers en zussen, droegen andere namen. Ja. Ik was benieuwd, waarom alleen deze man deze naam? Dat is bijzonder. Ik vertelde ook het verhaal dat ik heb gekregen van Bobocci Beaumont. Die is een paar jaar geleden overleden. Ik had een interview met hem. En ik vroeg hem, ja, weet je uit overlevering of orale geschiedenis iets over het ontstaan van die familienaam Beaumont? En hij zei, ja, hij heeft het gekregen van zijn familie. Het komt doordat die Louis vrij werd op een gegeven moment. En die slaven hadden eigenlijk geen achternamen, met enkele uitzonderingen. En de ambtenaren kwamen bij hem, bij Boca Slagbij, met een vrijbrief. Ja? Louis, je bent vrij, maar je hebt geen achternaam. Je moet een achternaam hebben. Dus wat wil je als achternaam? Vaak kozen ze de achternaam of de naam van hun moeder. Ja. Dus hierop heb ik dan Bella, Oliana, Mariana, Emerenciana, Dorothea en ga zo maar door. Maar hij zei ja, nee, ik wil. Er was een schip daar op anker. Ja, ik wil de naam van die schip. Maar Louis die kon niet lezen nog schrijven. En dat zei die ambtenaar ook tegen hem. Ja, maar je weet niet wat daar staat op het schip. Maar dat geeft niet, zei hij. Ik wil die naam hebben. En de naam van het schip was Beaumont.
Mooi verhaal, hè? Geweldig verhaal. En ik heb dat gekregen van Bob Watje. We hebben het ook opgenomen als bewijs. Maar ik heb het nog van meer mensen gehoord. Van die ontstaan van Boemond. Ik denk 80%. Ik hoorde het gisteren ook. Ja. Via. Ja, ik denk dat het zeker zo is geweest. Dat die namen ontstaan. Het is een mooi verhaal. Ik heb toch altijd een mooi verhaal. En dat zijn de verhalen van de kracht. Want vaak als we praten over overleven, dan zien we dat ook als iets negatiefs. Maar overleven, ja, daar heb je zoveel verschillende eigenschappen voor nodig. Dat maakt mensen heel sterk. En dat is mij echt opgevallen hier. Ik kan ook bij vertellen, misschien heb ik dat nooit echt goed doorgekregen van die familie. Roberto was een belangrijke figuur bij mijn maatschappij op Curaçao. Nieuwpoort noemen ze dat, of het ontginnen van fosfaat en zo. Hij was zo'n voorman daar, werd ontginnen en zo. En daar heb ik met hem over gesproken. Ja. Jammer, in die tijd heb ik niets opgenomen. Nee. Maar hij zat altijd thuis, buiten. En hij vertelde over... Ik wist nooit dat fosfaat guano heette. Guano, dat is een naam, dus een Papiaanse naam voor die fosfaat. En daar heb ik van hem gekregen. Hij had een stukje, een blok, een fosfaat. Ja. Dat is, ik weet niet waar het gebleven is, maar dat moet je Oele misschien vragen. Ja. Dat had hij thuis. En dat liet hij ook aan mensen zien. Ja, dit is guano. En ja, dat is fosfaat. En hij had lijden daar over die een paar. En vooral Rinconezen. Ik heb ook begrepen dat hij een paar mannen van Rincon naar Curaçao heeft gebracht, gerecruiteerd eigenlijk, om te werken bij de Tafelberg. Ja. En een van die mannen was Jean-Philippe Jansen. Dat herinner ik me goed. Heb ik ook een interview van. Hij vertelde voor Roberto. Ja? Roberto die had een belangrijke positie daar. En hij vertelde ook, hij is naar Curaçao gebracht door het toedoen van Roberto. Ja. Dat is jouw grootvader. Dat doe je toch iets? Ja, dat is bijzonder. Ja. Van Ketty weet ik niet zoveel. Het feit dat Santiago was, dat ze ja, een paar familie van haar heb ik ook gekend in Rincon. Een bekende was Tonton. Tonton, die was Santiago. Heb ik ook opname van. Hij was eigenaar van het eilandje in Gotemeer. Dus je hebt een schiereiland daar. Maar dat is... Want het eilandje is ook van Jansen, Edilio. Ah, nee, Jansen is daarvoor, aan de andere kant van de weg. Ja. Net tegenover. Oké. En dat eiland was van Tonton. Ik ben daar geweest, interview met hem gedaan. En zijn kinderen, zijn zonen, die hebben het eiland nog steeds. En daar ging ik vaak als klein jongetje, als Angelina en met mijn broer op vakantie waren, gingen we naar die Kunuku noemen we dat. Het was bijzonder voor mij, een schiereiland. En hij slachtte altijd een geit voor Angelina, voor Seshi en mijn broer, om mee te nemen naar Curaçao. Ja. Mooie verhalen. Ja, het is een geweldig verhaal. Geweldig verhaal. Ik hoor van mama, de moeder, Sofia, dat de buurt Sofia genoemd is naar haar. Zij was de vroedvrouw, dus zij kwam de kinderen halen. Dus ze kende alle vrouwen. Ja, Sofia. Ja, dat is dus is een moeder van... wat is de relatie precies? De moeder van Catharina. Van Catharina. Santiago. Oké. Cathy. Mooie verhalen, Rafael. Je bent bij Boebe geweest, je hebt Emma gesproken, je hebt nog meer mensen gesproken, je bent hier bij ons geweest. Ik ben bij jullie geweest, ik heb Edilio Jansen gesproken, omdat hij de persoon is geweest met wie mijn vader op school zat, op Rincon, later 7e klas, Playa. En
En samen zijn ze naar de Brakkeput gegaan. Ze doken samen. En ik zag Edilio. En ik heb thuis foto's liggen. Want ik heb het ouderlijk huis, dus mijn ouderlijk huis, leeggehaald. Ik heb alle foto's van mijn vader. Hij heeft zoveel gefotografeerd. Bewaard. Alle negatieve bewaard. Een aantal heb ik mee hier naartoe genomen. Maar ik heb er nog zoveel thuis. En ik ben aan het zoeken. Wat ga ik daarmee doen? Maar ik vond het mooi om Edilio in het echt tegen te komen. Vriend van mijn vader. Zodat dingen zijn gaan leven. En omdat ik heb de as van mijn vader meegenomen. En die heb ik gisteren terug kunnen geven. Aan het eiland, aan de zee. Bij Boca Onima. Ja. Ja. Maar toch vreemd, hè? Hij wilde niet meer naar Bonaire. Maar die hebben hem wel teruggenomen naar Bonaire. Ja. Dat heb ik gedaan, omdat vaak kunnen we ons vasthouden aan kleinere waarheid. Dus iemand wil niet, omdat er zit iets in de weg. Ik heb geleerd nu, door de geschiedenis van mijn vader en mijn eigen geschiedenis, dat je dingen moet overwinnen in je leven. En vrijheid is het grootste goed. Dus we laten ons door niemand klein houden. En daarom heb ik mijn vader mee hier naartoe genomen. Omdat ik weet, hij is hier geboren. En als hij hier ook gewoon weer terug is gegeven aan het eiland en de zee, dan is de cirkel rond. En het geeft mij ruimte om te zijn. Is het ook rust? Ja. Je ziet me hier zo. Ik kon niet praten. Als ik ging praten, een jaar geleden, ik moest altijd huilen. Ik heb een broer. Oudere broer of jonger? Jongere broer, 4 jaar jonger. Hij kan hier niet naartoe. Als ik hem de verhalen nu wil delen, het kan niet. Trauma. Trauma in ons leven en generaties daarvoor. Het is bijzonder. Dus het geeft zoveel ruimte, liefde en kracht door hier te zijn. En de verhalen te beluisteren, te praten. Dan geef je de dingen ruimte. Alles kan er gewoon zijn. En dan wordt de mens licht. Dus ik voel me licht, vrij, krachtig, liefdevol. En dan kan ik gewoon rustig de dingen doen in het leven. Ja, maar bent je van Bonaire zelf? Is het je voel je hier eigenlijk een beetje thuis? Ja, ik voel me thuis. Ik ben iemand die houdt van natuur. Ik kijk naar natuur. Ik haal de wijsheid uit de natuur. Ik hou van mensen, van rust, samen zijn, spelen. En Nederland leef je vanuit je hoofd. Hier leef je veel meer vanuit je hart. Ook je hoofd, maar je bent gewoon. En die kwaliteit van leven. In Nederland heb je een gezegde, het zegt: doe maar gewoon, dan doe je al gek genoeg. Eigenlijk proberen we elkaar gewoon een beetje klein te houden. Maar als je gewoon praat, zoals wij nu praten als mannen, en we delen, ik deel mijn emoties, het mag er zijn, dat maakt je tot een groot mens, tot een rijk mens. En dat is wat ik hier tegenkom, zoveel aan empathie, aan liefde, aan samen. En daarin voel ik me thuis. Heb je ook kinderen? Ja. Geef je dit over aan hen nu? Of zal je de verhalen die je hebt meegemaakt aan hen vertellen? Ja, zeker. Mijn kinderen die hebben altijd gezien dat er dingen in mij op slot zitten. En ik geef die dingen door. Trauma geef je door generaties heen. Mijn dochter, Lita, als zij mensen hoorde, papimenten hoort praten in Amsterdam, soms dan moet ze spontaan huilen. Dus dat betekent dat het eiland roept. Eiland heeft me geroepen. Nu ben ik hier, praten, delen en ik kan het doorgeven aan mijn kinderen. En ik kan de cirkel doorbreken. Ik ga mijn kinderen meenemen. Ja, dus het is belangrijk, je geschiedenis. En je bent bij ons geweest. Volgens mij heb je toch veel antwoorden gekregen op die vragen. Hè? Ja, ik heb heel veel gekregen. Wat ik hier heb gekregen is
antwoorden op mijn vragen, maar geen feitelijke antwoorden alleen. Ik heb de verhalen. Hier zijn zoveel verhalen gekoppeld aan zoveel mensen, maar ook afbeeldingen, dus de foto's, de koppen van mensen. Alles komt tot leven. Dus je geschiedenis komt tot leven, waardoor je dingen gaat begrijpen in het heden. Je hebt het mooi gezegd, zo net, voor onze interview. Fui Cubo, dus onze stichting, wat wij hier doen, die maakt het verleden zichtbaar. Dat is mooi, ik heb het opgeschreven, want onze leuze is nu Fui Cubo, Yabi para passado, Porta para futuro. Dus de sleutel naar gisteren en de deur naar morgen eigenlijk. Maar dat vind ik mooi. Daarbij is één ding belangrijk. Verhalen weerspiegelen de werkelijkheid. En wat we vaak doen in geschiedenis is dat we noemen niet de verhalen, we noemen feiten. Maar als je gaat praten over wat er gebeurd is, dus praten over werkelijkheid is abstract. Abstract praten over werkelijkheid is domineren. Dus in onze geschiedenis, hoe wij geschiedenis doorgeven, is het vaak vanuit één perspectief. Dat doen we, vaak zijn we dat er niet bewust van. Maar door de verhalen te beluisteren, kom je dicht bij hoe mensen het beleefd hebben. En dat is een belangrijke. En omdat jullie zoveel verhalen in het heden koppelen aan de verhalen uit het verleden, ja, dit is zo'n. Dan wordt de geschiedenis van hier zichtbaar. Vroeger waren de geschiedenisboeken geschreven vanuit een oogpunt van een Nederlandse auteur. Dus hij zag de dingen anders. Ja. Ze hechten eigenlijk geen waarde aan orale geschiedenis. En ik vind dat belangrijk. Want dat is de ziel van onze mensen. Ja. Exact. Dus geleefd hebben. Dus de West-Europese dominantie, die blijft weerspiegeld worden in geschiedenisboeken. En door dat te doorbreken gaan mensen zichzelf vinden. En dat heeft te maken niet alleen met verhalen en feiten, maar in mijn geval ben ik door jullie ook in contact gekomen met mensen. En dan heeft het ook te maken met energie, energetisch. Want je verbindt je als mens met elkaar en dan gebeurt er iets. Hoe het werkt weet ik niet, maar ik ga zo meteen met het vliegtuig verder. Maar er zit een hele andere man in het vliegtuig dan de man die kwam. Ja, ik ben blij om dat te horen. Weet je, toch. Ja. Zou je andere mensen ook aanraden die misschien een beetje onrustig zijn over alles om te gaan onderzoeken, om te gaan kijken wat er in een familie vroeger is gebeurd of zo? Ja, het is heel belangrijk om dat te doen. Door stapjes te zetten, want je kunt nooit alles in één keer, maar je begint gewoon te lezen, te zoeken en van het een komt het ander. Daar is moed voor nodig, omdat het raakt je als mens, maar het bevrijdt je, zodat je weet wie je bent. Dus toen ik gisteren een auto bracht ik terug, een pick-up bracht ik terug bij een verhuurbedrijf. En ze zeiden, Beaumont, oh u bent Frans. Toen kon ik vertellen, nee, ik ben niet Frans. En ik kon ze vertellen waar die naam vandaan komt. En het is belangrijk. Het is belangrijk, want in Nederland, ik woon in Nederland. En mensen zeggen, ze vragen wel eens, waar kom je vandaan? En dan zeg ik, mijn vader is van Bonaire. En dan zeggen ze, maar je ziet bijna niks aan jou. En dat bedoelen ze als een compliment. Maar het doet pijn. Alleen, ik kon niet... Had je zwart willen zijn? Ik heb een tijd gehad in mijn leven dat ik zwart had willen zijn, ja. Ja. Ik heb... omdat ik heb gewerkt binnen zwarte organisaties. En de mechanismes van elkaar klein houden, die heb je in alle culturen. Ook in de zwarte cultuur. Alleen die mechanismes zijn anders dan in de witte cultuur.
En ik heb het geluk gehad dat ik aan beide kanten heb mogen ervaren hoe we elkaar klein proberen te houden. En uiteindelijk, het gaat niet om kleur. Het gaat om bewustwording. Dus ik heb een tijd gehad, ja, dat ik dacht, wie ben ik? En Antillianen zeiden tegen mij, Ayraf, je bent een Antilliaan. Waarom doe je moeilijk? Waarom ga je met die Nederlanders? We werken ook veel met Antillianen in Nederland. Wat voor werk doe je precies in Nederland? In Nederland heb ik me ingezet op jongeren. In wijken waar het nodig is dat we elkaar verder brengen. Ik heb gewerkt bij Antilliaanse organisaties om jongeren te helpen. Ik heb kampen georganiseerd met jongeren om samen radioprogramma's te maken over dingen die we om ons heen zien. En stap voor stap in mijn leven ben ik steeds meer gaan zien hoe belangrijk het is om eigenaarschap en zeggenschap te geven aan mensen. Om te bouwen vanuit kracht. En nu ben ik bezig binnen gemeente, dus de local government, om te kijken hoe kunnen we vanuit mensen de stad laten groeien. En dus dat is vanuit eigen identiteit en eigen kracht. Dus je kunt een woning bouwen. In een stappenplan bouw je een woning. Je kunt ook met mensen die gaan wonen, in dit geval doe ik dat met jongeren in Amsterdam, met jongeren gaan filosoferen over wie ben je? Wat is er krachtig in je cultuur? Wat zou je willen veranderen? En als je praat over wonen, hoe zou je willen wonen? En dat we vanuit die gesprekken een concept maken en dat concept gaan we bouwen. Dus we gaan een stad maken, bouwen, die werkt voor onze gemeenschap. En dat is wat ik hier zie op Bonaire. De veranderingen gaan zo snel. En als je de weg van het geld volgt, wat gaat via toerisme, en je raakt dingen kwijt. Omdat dingen gaan... Het werkt niet voor iedereen. Ja, vooral natuur en cultuur. En natuur en cultuur, die zijn belangrijk, maar daarvoor heb je mensen nodig. En moet je gaan kijken, hoe kun je gaan bouwen? Hoe bouw je het toekomstige Bonaire? En daarin kunnen we leren. Dus, en wat ik nu wil, is een tijd hier komen wonen. Op Curaçao of hier, zodat we leren van elkaar. Het is een proces van emancipatie, van community building, bewustwording, doorwerking slavernijverleden is enorm. Mijn verhaal, mijn pijnverhaal is weerspiegelt dat. Dit is dat. En door dat aandacht te geven, creëren we nieuwe kansen, zodat het voor iedereen gaat werken. En niet voor een beperkte groep. Ik vind het interessant wat je meegemaakt hebt. Ik zie als schrijver daarin in de toekomst een boek. Ik ook. Ja? Wil je dat doen? Graag. Het lijkt me geweldig om samen een boek te schrijven. Want ik heb nu een aantal dingen aangetipt, maar het is een heel groot verhaal. En het weerspiegelt de geschiedenis. Eén verhaal weerspiegelt een deel van de geschiedenis van dit eiland. En de schoonheid, de kracht, de pijn. Maar de pijn is het voertuig naar bewustwording en doorontwikkeling. En we hebben elkaar nodig. Ja, we zijn bijna het einde van het programma. Wil je nog iets meegeven aan de kijkers? Ja, ik wil iets meegeven. Ik wil meegeven dat wat ik hier zie, hoe mensen met elkaar zijn en het respect wat er is heel erg groot. Dat deel van respect en samen zijn, dat ontbreekt in West-Europa op dit moment. Ik weet en zie dat het hier ook lastig is, dat het moeilijk is. Maar het is belangrijk om vast te houden aan je waarden, je menselijkheid. Elkaar groeten, de gesprekken voeren, elkaar verder brengen. Dat is wat we met elkaar gaan doen. En we hebben een enorme missie. En in die missie is het belangrijk dat we onze jongeren positioneren. Dat is een hele belangrijke. Bedankt, Rafael.
De papiermens zou zeggen Rafael. Dus dan moet je over nadenken, in plaats van Rafael. Rafael. Bedankt. Dat was het in ons programma AW Televidente, met conversar com Rafael Beaumont, que tem sua raiz aqui na Bonaire.